Nou, gewoon en, beginnen met lassen en kijken wat schip strandt. Ja, feest! Ja, la la! Welkom bij weer een splinternieuwe aflevering van Carnaval on Tour. Deze week ben ik de gast in de Bouwhal in Raamsdonk. Want hier op Den Haag, daar wissen wij bij Carnaval is. Samen op pad en als de drank in de mand is. Gaan we niet naar huis, zijn wij niet te stuiten. Zijn wij niet te stuiten. Ik ben bij een hoek van de Bouwhal beland. Bij welke vereniging sta ik? CV Opsene Apenkop. Ja, en ik hoorde dat jullie eigenlijk een samenvoeging zijn van twee verenigingen. Ja, klopt. We zijn van CV de Apenkop en CV Opsene Kaan zijn we op elkaar gegaan. Hun hadden weinig bouwplek deze jaar. Wij hadden mensen tekort. Vandaar hebben we samen besloten om dit jaar de strijdbel te begraven en samen een ploeg te starten. Althans, we gaan verder met de bouwjaar. We zijn hetzelfde jaar begonnen. Dus we gaan weer lekker voorploeteren. En ik hoop dat we weer iets moois maken dit jaar. Het was voor ons allebei als vereniging zijn even wennen. Maar uiteindelijk, als we gaan kijken tot hoe het tot nu toe verloopt, zeg maar, dan denk ik eigenlijk dat we weinig te klagen hebben. Het gaat onderling heel goed en we kunnen lekker met elkaar overweg en met elkaar een pilsje drinken. En, dus ja, wat dat betreft zitten we goed, denk ik. Ja, ik ben weer in de andere hoek van de Bouwhal beland. Bij welke vereniging ben ik beland? CV Paarnemen. Ja, en jullie zijn volop bezig. Wat voor wagen wordt het? Wordt een, en misschien sommige mensen, echte kenners, die kennen het wel zien. Maar wij bouwen een speeltuin. Want ja, dat is belangrijk natuurlijk tijdens een carnavalsfeestje. Dat moet altijd gespeeld worden. En niet alleen met de vrouwen, maar ook met pils. En ja, de carnaval komt steeds dichterbij. Is er al een beetje bouwstress? Ja, want er worden zelfs mensen uit de kast gehaald die er nooit zijn, net zoals ik. Dus ja, dat betekent wel dat er veel stress is, kan je wel zeggen. Dat echt de meest slappe figuren zonder ruggengraat zeggen, nou moet je komen, want we gaan het anders niet halen. Mijn buurt niet zouden en het bouwerscafé. Als er met een feest, dan valt het hele dorp mee. Dan gaan we niet naar huis gooien, ja je niet, nee. De volkpret is het allermooiste van al. Maar een show het op de prullen is het eindelijk carnaval. Maar gaat het dan verkleed als geen eindelijk voor je naal? Thank God it's carnaval. We hebben prins, bonken en zijn rat voor oudouwers. Politie snuift zich naar Oosterbrouwers. En wij gaan hier een lekker visje bouwen. Thank God it's carnaval. Wij zijn beland bij CV de Roudouwers. Ja, en ja, ook bij jullie wordt er volop gebouwd. Is er al een beetje bouwstress? Wij hebben totaal geen stress, Paul. Het gaat allemaal op schema. En ja, ik denk zelfs dat wij voor de carnaval met de voet omhoog zitten. Oh, dus het is een relaxed jaartje eigenlijk. Het is een relaxed jaar, maar we hebben wel een beetje gas gegeven. We hebben gewerkt. Ja, en ik... Kijk... De hele ploeg die staat er ook achter. Hè. Dat is mooi om te zien. We dachten van er zit misschien een beetje terugzakking in. Maar we pakken toch weer heel veel weer op. Ja, en dat zorgt ervoor dat we wel weer mooie resultaten gaan bereiken. En ja, wat voor wagen gaan we zien met carnaval? Ja, het wordt een boot. Een fluisterboot. En op die boot daar komen een paar koppen. Waaronder hierachter de kapitein. En wat we eigenlijk uitdragen is dat wij... een ploeg zijn die niet echt goed luisteren. Hè. We zijn een partij bejaarden uiteindelijk. En we horen het allemaal niet zo goed. Dus de kapitein die leidt ons ergens naartoe. Maar ja, uiteindelijk zegt hij van kijk links en dan kijken wij naar rechts. Ja, dat is het ding. Maar het wordt dus een fluisterboot. Israël is de weg. Ik heb een kaartje van de duvel en dakken te lang. Begon op het terras, maar ik beland. Yeah.
Bij welke vereniging ben ik beland? We staan nu bij CVD De Draaiers. Ja, en door het volop gebouwd. Wat voor wagen wordt het dit jaar? Wij gaan dit jaar een wagen maken met thema markt. Ja, en er zijn allemaal marktkraampjes en ja, dingen die met de markt te maken hebben. Wij verder rest geen tekening, alles improviseren. En wij bouwen van het jaar gewoon zover dat we kunnen bouwen. Dus ja, niks met tekening eigenlijk. En ja, geen tekening. Hoe weet je dan ja, wat je moet bouwen en ja, hoe gaat dat in zijn werk? Ja, we beginnen eigenlijk met een pinneke te lassen. Ja, gewoon en, beginnen met lassen en kijken wat het schip strandt. Gewoon, je hebt het idee de markt en ja, daar heb je het marktkraampjes en daar wat attributen bij en je begint met lassen en dan kijk je maar wat het end is. Ja. We staan nu bij CWOK. Ja, wat voor wagen bouwen jullie dit jaar? Wij bouwen dit jaar een wagen in thema boksen. Dus ja, we bouwen eigenlijk een soort sportschool met een tribune. Trekker ombouwen is de boksring. Dus ja, daar gaat het gevecht plaatsvinden. En hoe verloopt de bouw tot nu toe? Ja, in het begin hebben we veel gedaan. Toen even een periode wat minder. Maar ja... Tegen de tijd dat de carnaval eraan komt, moet natuurlijk een beetje tempo in komen. Dus gelukkig hebben we nou wel de smaak te pakken. Dus het begint de goede richting in te gaan, maar er is nog heel veel te doen. Hier in Brussel, midden in de nacht. Dat wordt een uur hard werken en het wordt steeds onverwacht. Hier in Brussel, op dat hoog en bij. Hier in de bouwhal bouwen ze nog even door. Ik ben er volgende week weer met een splinternieuwe aflevering. Houdoe en bedankt voor het kijken.